Het nieuws van Twente van woensdag 2 januari. 100 waaghalsen duiken het water in Borne. En René uit Hengelo gaat de Kilimanjaro beklimmen voor het goede doel. Het is de Kili Challenge. En dat is de vijfde keer dat War Child de Kili Challenge organiseert. Goedenavond. Dit is de eerste nieuwsuitzending van 1Twente van het nieuwe jaar. En namens het hele team van 1Twente dan ook de beste wensen voor 2019. En dat nieuwe jaar begon rampzalig in de Gerststraat in Enschede. Kort na middernacht kwam daar de 54-jarige Henk Kempers om het leven toen een aanhangwagen met hout en vuurwerk ontplofte. Op de plek van het ongeval liggen nu knuffels en branden ook kaarsen. In Hengelo is gisteravond een herdenking gehouden. Zo'n 30 vrienden van het slachtoffer kwamen bijeen om hun verdriet te delen. En in Losser is in de nieuwjaarsnacht een man van 39 om het leven gekomen door een misdrijf. Het zou gaan om een man van Poolse komaf. Zijn 43-jarige Poolse partner is aangehouden. Dan wat vrolijke nieuws, want meer dan 100 deelnemers doken gistermiddag het water in van de Weideplas in Borne. En zo snel als ze het water indoken, zo snel kwamen ze er ook weer uit. Want hoe aangenaam de temperatuur op de wal ook mag zijn, in het water voelt het toch wel even anders. De uit Borne afkomstige weerman Dennis Wild praatte de nieuwjaarsduik aan elkaar. Hey, ik ben weer. En nu met het andere been. Ja, eigenlijk voor iedere sport is het belangrijk om een warming-up te doen. Gewoon een beetje gek doen, stelt verder niks voor. Ik dacht het is wel leuk, een keer wat anders. En leek me wel leuk. Hè. Zo'n lichaam van de jongens die kan nog wel tegenstootje hoor. Dus, ja. Achtste keer nu dit jaar en het wordt steeds meer en groter. Dus grote tevredenheid. Proficiat. Ja, ook nog de beste wens. En als ik jou zo zie, dan heb jij Fit for Free niet nodig. Maar om het bij te houden dan. Dames en heren, even een groot applaus voor de winnaar. En op meer plekken in het land werd een nieuwjaarsduik gehouden. Zo gingen in Oldenzaal 200 mensen het koude water van het Hulsbeek in. Het nieuwe jaar ziet er somber uit voor presentator en entertainer Willy Oosterhuis. Hij heeft faillissement aangevraagd van zijn bedrijf De Pijnboom. In november vorig jaar werd de tweede editie van Slagersymfonica op het allerlaatste moment afgelast. Een van de financiers zou last minute zijn afgehaakt. Oosterhuis heeft bovendien besloten dat hij nu nooit meer ondernemer wil zijn. Afvalverwerker Twents mag vlieggas blijven afvoeren naar Duitse zoutmijnen. De Raad van State heeft een eerder verbod van de staatssecretaris van Infrastructuur en Waterstaat definitief vernietigd. De uitspraak is volgens Twents van groot belang voor de afvalverwerking in Twente. Want op het eigen terrein van Twents mag maar een beperkte hoeveelheid vlieggas korte tijd worden opgeslagen. Het nieuwe jaar begint voor René van den Ansem uit Hengelo direct heel bijzonder. In januari doet hij mee aan de Kili Challenge van War Child en hij beklimt dan de Kilimanjaro. Met zijn tocht naar de hoogste berg van Afrika wil hij zoveel mogelijk geld ophalen om oorlogskinderen te helpen. Het is de Kili Challenge en dat is de vijfde keer dat War Child de Kili Challenge organiseert. Van deelnemers wordt gevraagd om zelf de reis te betalen en daarbuiten om €2400 aan donaties, fundraising op te brengen. En ik ben misschien wat ambitieuzer geweest door €5100 voor mezelf neer te leggen als lat. We gaan het zien of dat gaat lukken. En u staat nu al helemaal omgekleed. Ja. Maar wat doet u om nog een beetje fit te blijven? Want u moet wel bijna 5500 meter omhoog. Ja, 5500 meter omhoog. Nou, wat ik in ieder geval elke week doe is wandelen. Kilometers maken. In het weekend doe ik dat vooral. Daarbuiten doe ik een uurtje yoga aan de week. Elke dag een beetje plankt. Tijdens het tandenpoetsen even je evenwicht, balans trainen. Kost een minuutje. Weinig inspanning, maar veel resultaat. En daarbuiten heb ik de gelegenheid om een uurtje te rollerskiën. En dus dat,
dat is behoorlijk intensief voor de bovenbeentjes vooral. Ik merk wel dat heel veel tijd gaat zitten in alle acties en mensen meekrijgen. Hoewel dat soms heel spontaan en enthousiast uit zichzelf gebeurt. Maar ja, dan af en toe denk ik van, oh ja, ik moet ook nog een berg op. De berg is nog net geen 6 kilometer hoog. Dus dat is, ja, dat is een leuke fysieke uitdaging. En dan het weer voor Twente. Het is deze week bewolkt, met morgen overdag af en toe ook wat zon. Het blijft de hele week vrijwel droog, op een buitje in het weekend na. Overdag is het tussen de 6 en de 8 graden. 'S nachts is het vannacht en morgennacht rond het vriespunt. En in het weekend is het 's nachts 4 of 5 graden. En tot zover het Twentse nieuws voor vandaag. Zometeen op 1 Twente, mijn spirituele zoektocht. Ik wens je nog een fijne avond verder.